It really does matter to have these books in front of me. The books come alive if you hold them in your hands. Het Scaliger Instituut is een Special Collections Research Center, opgericht in het jaar 2000 als een samenwerking tussen de Universitaire Bibliotheek Leiden en de faculteit Geesteswetenschappen. Het doel van het Scaliger Instituut is het bevorderen van het gebruik van de bijzondere collecties in onderwijs en onderzoek in de meest brede zin. Dat doen we door een aantal zaken te organiseren. En een daarvan is bijvoorbeeld dat wij een eigen Scaliger hoogleraar hebben die zich vooral met onderwijs bezighoudt en een heel uitgebreid fellowship-programma. My name is Liza Blake. I'm here as a fellow at the University of Leiden Libraries, and I'm working for a month with this one volume. This volume was put together by a woman named Margaret Cavendish, Duchess of Newcastle, who while she was living in the Low Countries was binding her books together and depositing them in local libraries. My name is Lukas Redemann and I am research assistant at the University of Münster in Germany. And at the moment I am a fellow at the Scaliger Institute at the University of Leiden. And my dissertation project is about a series of state descriptions in very small format that have been published in Leiden in the 1620s and 1630s. And this is why I am here, to see as many of these exemplars as I can get my hands on. Ja, die fellows komen naar Leiden omdat hier in de collectie ontzettend veel unieke stukken zitten. Handschriften, correspondentie, bijzondere drukken die je nergens anders in de wereld ziet. En als je die voor je onderzoek nodig hebt, is het natuurlijk de meest logische stap dat je dan naar Leiden komt om daar onderzoek in die bijzondere collecties te doen. Het fellowship wordt bekostigd door een aantal externe sponsoren die zich voor het grootste deel eigenlijk op de fysieke collecties richten, zoals uitgeverij Bril en de Stichting van de Zanden. Maar uitgeverij Elsevier sponsort bijvoorbeeld een fellowship voor Digital Scholarship, een hele nieuwe tak aan het Scaliger Instituut. I became a fellow because I'm currently attempting to see every surviving Cavendish book that exists in the world. So I get to spend quite a lot of time working through this book, which is wonderful. I also have got to meet several scholars at the University of Leiden who I know through Twitter, I know through emails, but we never actually managed to meet in person. So it's nice to make those connections. I would definitely recommend a fellowship in Leiden to other scholars. It really does matter to have these books in front of me, and not only to see them as a digitized version, because you can see traces of earlier possessors who, for example, wrote their names into their books or made notes on the margins of pages. The books come alive if you hold them in your hands. Het fellowship-programma is ontzettend leuk omdat je daar hele interessante mensen ontmoet van over de hele wereld. Het is ook echt een wisselwerking tussen fellows en ons. Zij leren van ons en wij leren van hen. En als de fellows teruggaan naar hun eigen universiteit, gaan ze ook verrijkt met kennis weer aan de gang. Dat is denk ik het doel van het Scaliger Instituut. En ik zou iedereen willen uitnodigen om naar Leiden te komen als je onderzoek wil doen in onze bijzondere collecties.